Het blijft indrukwekkend. De ogenblik van het park met de grote eren bij Boerum. In Marsat en Defensie zitten hier vlak njonken elkaar. Zo'n 2 jaar geleden kwamen de eren in het nijs vanwege mogelijke spionageactiviteiten van Amerikanen in Boerum. Maar dat is weer vergeten. We weten natuurlijk dat de Amerikanen, maar ook Nederlanders, aanluisteren. Gebeurt hier, gebeurt overal. Voor mij weer het net nee, maar men meende dat het iets nijs weer, maar dat weer natuurlijk totale onzin. Wat Defensie krijgt op het terrein docht is geheim. Dat hield net voor de activiteiten van Inmarsat dat de basis had in Engeland. Maar dat betekent vanzelfs net dat elke nieuwe welkom is. We zijn geen open organisatie, hè? Dus wat we doen is we organiseren open dagen en dan gaan alle ruimtes open. Dan mogen mensen ook overal kijken en dan willen we ook heel graag dat mensen een beeld hebben van wat we allemaal doen hier. Maar op normale werkdagen dan zijn we gesloten en dan zijn het alleen de werknemers hier die op de systemen werken uiteraard. Inmarsat levert het vooral mobiele diensten op plakken dat moeilijk is, skippen bij gelijks of min te bereiken plakken. En die merk groeit nog heel tijd. Het is toch veel meer een gewoonte geworden dat ook de bemanning aan boord van het schip allerlei filmpjes kan kijken, contact kan houden met de familie, Facebookpagina's kan bijhouden. Dus dat maken we graag mogelijk. En een volgende ontwikkeling waar we mee bezig zijn is om dat ook mogelijk te maken aan boord van vliegtuigen. Dus binnenkort hebben we een heel nieuw netwerk voor de Europese luchtvaartindustrie, waarmee je ook in de vliegtuig gewoon lekker kan internetten.